Dit programma is mogelijk gemaakt door VVV Venlo, Floriade 2012 en Vrienden van Omroep Venlo. Joodse jatse, gekke vatse, trek die luie schoon maar uit. Mensen bij die lekkerste van sangria met mayonaise, hoor. Veel lekkerder als frikandel speciaal, je sangria. Om nog in zijn boete kriegen, eten mosse toe. Goedenavond dames en heren, welkom vanuit een redelijk sneeuwachtig velden. Het is bijna altijd zo dat als de wous de worst gaat brengen naar velden, dat ze heel slecht weer hebben. Dat is ook eigenlijk niet de bedoeling. We zien klaar voor de grote gekke maandagoptocht hier in velden. Paul Kloor is gans op de hoogte en achter ons dus de ceremoniemeester Paul. Ja, de zuur van Kloor staan hier. De optocht begint te trekken hier. Het veld een beetje sneeuw in de lucht, maar we gaan er een fantastische optocht van maken. Veel centrale thema's in deze optocht. De crisis, de golfbaan en velden, maar daar zult je in de loop van een optocht alles over huren. Veel plezier! Ja, zo wie gezegd, Paul, de ceremoniemeester, gebruikelijk in onze iedere optocht, mag vooraan met de bel. Ja, absoluut. De huur ze maar klinkelen. We hebben het over Frank Gele, die net als zijn opa ceremoniemeester is. En dat doet hij ook hier. Hij doet het nu voor de tweede keer. En dan begint dat steeds beter te doen. Het is de collecte, officieel nummer 2 in de optocht. Het rode kruid, natuurlijk ook van zeer groot belang dat de mensen even de kant wat in de bak gooien. Ik zag het de mevrouw hier ook doen, een 2 euro stuk voor een goed doel. Dus iedereen die dit initiatief warm her toedrugt, goed nou de muntjes uit de tas in de bak. En dan gaan we al snel naar Drepel. Ja, nummer 3 is een jeugdgroep, dat ziet je ook. Die hebben als motto, we gaan alvast voor het 5e jubileumjaar, dan zien we met de run op velden zeker op tijd klaar. Dat heeft te maken, die hebben een parodie op de Venlo. De run op velden heet dat. En dat doen ze ja, ook voor de gezelligheid. En dat was een leuke anekdote. Dat ze destijds deden, toen renden er 's morgens al zwarte pietjes rond. Dat was op de dag van de Sinterklaas-intocht. En dan wisten ze dus niet of dat zwarte pieten waren of dat Kenianen waren. En dan nog het thema door dicht net in de aankondiging al genoemd. Nummerke ver is trouwens Els A, staat lap even voorbij. Dat is ons mammen zogeheid de vaatse of eindelijk wie ze dat noemen. Ja, en Els, die heeft morgen op Rokke Dinsdag wel een leuke dag, want dan gaat ze de Wuidenspolitie bekijken. Die gewoon afzeilen vanuit de kerktoren. Daar kom ik later nog wel even op terug, maar dat wordt een hele leuke act, want het blijkt dat die Wuidenspolitie dat die niet zo bekend stond als actief. Dat zien zoepers helemaal niet, maar dat willen ze anders laten zien. De crisis is een feit en daarom zien we toegeneigd nummer 5. Overduidelijk toegeneigde mensen met een flesje bier erbij, dat hoort erbij. Ja. Ik heb ze wel zeggen, Paul. Blijft leuk, hè, die woordspeling in de optocht. Ja, en ik denk dan bij mezelf van, dat liep me op zich ook wel heel lastig om door de ganse optocht mee te lopen. Dus is al dat ze die kleier vast hebben, maar toch maar door die geitjes te kunnen blijven kijken. Ja, volgens mij is er een velden nog geen boerkaverbod. Volgens mij ook niet zo te zien. In ieder geval koud zullen ze het niet hebben, die mannen. En vrouwen misschien wel, we weten het niet. Nummer 6, als de optochtcommissaris John Oetscheidt, zeggen wij dat een optocht doordraait. Ik neem aan dat John ermee gaat ophalen. Ja, John, en dan hebben we het over John Dex. Die heeft dat 29 jaar gedaan, de organisatie van de optocht. En die gaat ermee stoppen. En zij willen dat geen overnemen. Ik neem aan dat dit niet de echte beoogde vervangers zien. Nee. Die hebben een leuke parodie erop. Het wordt zwaar zonder John, maar dus deze man kan het op zich best wel dragen. Dat was John in ieder geval achterin laten. Kijk hem gewoon. Goud tellen, toch zo'n 250 kilo op de nek. Maar met een paar leden van de Wuilens gaat dat wel lukken. Nummer 8. Zoals Bijlen zegt, het zijn Venlose kleuren, maar mensen die goed op de hoogte zien van alles wat er hier in de kleine regio gebeurt, dan is dit natuurlijk de Hermanie Hollon. Ja, bewust voor aan een optocht, dat is hier zitten in de kroeg om te kleppen. Hè. Dat is een motto dit jaar.
Nummer 8, Geert Simons. Dit jaar voel ik me niet goed, maar volgend jaar ben ik beter. Ja, dat heeft er alles mee te maken dat hij vroeger met een groep meeloopt, de vriendengroep Niks Weet. Maar die is ermee gestopt en hij is eigenlijk als enige overgebleven. Ja, en hij heeft zich snel nog wat bij moeten zoeken. Hij hoopt dat het volgend jaar beter doet. En kort daarachter al ook nummer 9. Dat zien de groep Half een kleine groep met de wat jongere deelnemers aan de optochtpol. Ja, dat zien we van de basisscholen hier, van de hoogste groepen. En die mogen ook meedoen. Die hebben trouwens al in een optocht gelopen. Die hebben al de kinderoptocht gehad. Maar ja, als ze dan toch wat in enige vies per 0 is, dan kunnen ze beter ook maar aan de grote optocht meedoen. Gekke Maandag 2012. Dit jaar verwinnen we onszelf. Hoe slijt dat op, Paul? Ja, die checkmerkers die hebben altijd iets aparts in de optocht. En dat is mij altijd de vraag wat precies op slijt, want dat weet de organisatie zelf nog niet eens. Dan willen ze geheim houden. Eens kijken of we dat kunnen ontdekken, Ruud. Er zitten een paar mooie meetjes bij, misschien dat ze erop doelen. Ja, ze lopen er zelf achter. Terwijl, ja, dat ze zo zeggen, als ze toch in een checkmerk is, lopen de meetjes achter dingen aan. Ja, precies. Maar er zal ongetwijfeld ook een achterliggende gedachte achter zitten. De vier vrienden natuurlijk goed velden met een schone wagen en dan bedoel ik dat letterlijk, want we zijn in een soort van wagen op een grote wagen. Wij zien dit gezelschap, Paul. Dit zijn mensen die oorspronkelijk komen van camping De Wiert en die doen ook al jaren mee met een optocht. Dat is een vriendengroep van door die zich altijd bij gooien om iets moois te maken. En dat is inderdaad, dat is een Citroën op de kop. Volgens mij wel gezien aan de grill van de wagen. Beer is in ieder geval op de wagen goed aanwezig zo te zijn. Ja. Flinke dosis muziek ook. Zoveel zelfs dat we onszelf niet meer kennen, verstaan? Ja Ruud, met een gevulstemperatuur van -1 en misschien wel -5 moeten ze toch een beetje weermoos aan dansen, hè? Geef dus ongelijk. Een beetje beer, een beetje dansen, fijne muziek, dan kan alles goed. Nummer 12, wij zoeken nog leien voor de golfclub en Paul Knorde is op weg naar die mannen toe. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat zit je hier aan doen? De optocht lopen, hè? Maar wat beeld goed? Ja, wij zien de golfclub en we zoeken nieuwe leden, dus kom er vooral bij. Iedereen met Venlo, Ja. zeg maar. Er komt dus een golfbaan in Velden. Ja, daar kunnen we gewoon bij, ja. En dan zit je het mee eens of? Ja, het is toch dolletjes of niet? Ja. Wel leuk zeg dat je er mee wil doen. En wieveel man heb je nog? Want er stonden heel van even de kant. Ja, ik denk dat iedereen wel meedoet, hè. Ik heb er volop vertrouwen in, dus, en mijn collega's ook. Nou, gaan we België gewoon slaan en succes ermee. Nummer 12, maximaal knappe is dat mooi uitgedost via mensen, of zo zijn de echte mensen van de golfclub goed. En wij gaan leven naar een andere club, door de rest van de groep heer. Die hebben natuurlijk geen blazertjes aan en chique schunkjes. Ja, welke club, daar laten we nog eigen fantasie over. Ja, die liggen er hier wel een paar langs de weg, hè? Dat gaat ook. En dan de Ierleeën van de Wuilens, nummer 13. Het gaat er ongetwijfeld geen ongeluk brengen, want als Ierleeën, die zullen hier op leeftijd, kan ze toch wel zeggen. En dat duurt ook bij Ierleeën, Paul. Ja, die hebben jarenlang in een rood gezeten. En het eerste Ierlid, dat is Huub Danjo. Die is 19 jaar lid geweest van de Rood, fanatiek wagenbouwer. En zij kregen heel toevallig, Ruud, nummer 13. Nummer 14, de Drupkes, een kleine groep, de Franse Paul Loetventer in Velden gespot. Maar wat had hij onder zijn jas verstopt? Ja, van de zomer was het zo dat er in de buurt van Taurus, daar liepen een man in een lange regenjas rond. En ja, daar hadden ze het niet op, hè. Maar niet in een gewone man die er toevallig liep Nee, dat in was de regen. en een Fransman was het. Dat is erachter gekomen. En hij had andere plannen. Ja, daar was niet vrolijk van was. Okay. En door doelen ze natuurlijk op. Maar wat ze nou onder de jas hebben, Susan het. Vandaar ook die baguette, hè. Franse baguette. Leuke toespeling natuurlijk. Op een ludieke manier dit thema in ieder geval behandeld. Dan komt zijn Fransman nog jaloers op zien. Dat denk ik ook. En dan meteen, we zetten de zaal op de kop, nummer 15. Welke groep is dit, Paul? Ja, sowieso is het heel leuk als je even gewoon kijkt naar die zaal. Dat is een fietsenzaal. Daar hebben ze gewoon op de kop gezet. Dat is weer die leuke woordspeling. En het zien in een familie is dat. Eerst waren het alleen de jongen. Daarna kwamen de papa's erbij. En de zus, nu zien de mama's er ook bij.
Ja, dat is natuurlijk klassieke woordspelingen in de optocht. Iets hier letterlijk nemen wat eigenlijk niet zo letterlijk is. De rode loper staat hij. En de man die gans in het rood is. Een vaatse. Ja, de beelden een rode luiperhoed. Maar dat dan op een andere manier. Net zoals die mensen met het zaal op de kant. En dan gaan we meteen door naar nummer 17. Een groep met een wagen. Ja, en meer is het ook niet. Ze doen gewoon met mij doen. Dat is ook. Een baan erop, wat alle parasols erbij, après-ski en meer is het niet. Ja, ze hebben in ieder geval ontiegelijk veel plezier. En ganz leuk, dan zullen ze deze optocht denk ik niet blijven. Ik ben er bang voor. De Dappere Dodo's is groep nummer 18. En dat is een kleine groep. Wij gaan Nol, Bibi en Monique nou proberen met zijn boutique. Ja, hier achter ons zijn in de winkel leeg, zoals de Suus en de kiekers helaas niet. Maar we zien dat. En de winkel daar heeft Bibi al in gezeten. Monique heeft er al in gezeten. En de vraag is, ja, wie gaat dat pand nu huren? Het zijn al heel lang leeg. Is te huur. Er zien nog geen gegadigde voor, begreep ik. Misschien deze jonge deelnemers aan de optocht. Ze hebben er wel wat ideeën over. En dit is nummer 20. Links de boutique. Rechts erotiek. De openingsaanbieding 2 voor de prijs van 1. Dat beelden deze 2 dames uit. Mooi gebouwd in ieder geval. Er zit genoeg werk in. Letterlijk en figuurlijk zit er een hoop werk in dit hok. Moest ze dan de bonuskaart erbij hebben of kan dat ook zoeken? Ja, geen idee wie dat even werkt. En met de fietsvrienden gaan de remmen los. We hebben even een nummer zien we hier teruggegaan. Goed, de groep Gansgaar is dit. Een grote groep. Kijk, dit zien de fietsvrienden, dat kan ze natuurlijk zijn al op de fiets. Daarachter zijn wel een heel bijzondere constructie gemaakt. En dus ik denk een meervaart. Ik hoop niet dat het gans vol gestort is met beton. Want anders heb ik enigszins wel medelijden met deze goede man. Ja. In plaats van de fietsvrienden, dus de fietsvrienden. En dat is trouwens de prins van vorig jaar, prins Guus en Ierse. Ja. Kun je zich misschien nog wel herinneren, samen met Yannick en Camille. En dan zien we bij nummer 20, misschien hadden we het niet goed gezien Paul, maar dit is natuurlijk nummer 20 ja. En dit is Joekskapel, Zo is het leven. Ook een vast item trouwens in de Velderse optocht. En dan de bascule is over de top en nou probeert Proosten het in de dagtop. Ik moest even van links naar rechts. Ja, de bascule dat is een kroeg hier in Velden. Dat zal iedereen weten, Paul. Die loopt niet meer zo goed. Dat werd misschien niet iedereen. Maar de eigen is te proberen een carrière op te bouwen als dachter. Die gaat gans Europa door en die probeert prijzen te holen. En door zijn kroeg ook een populaire dagkroeg te maken. Ze ziet trouwens afgelopen zaterdag pas begonnen met bouwen. En dat is dus het resultaat. En dan eindelijk Mark Bayens met een ton op de bank. Ook weer een zeer letterlijk genomen iets. Ik heb geen ton op de bank, Paul, dit ook niet, maar nee. Deze goeie man wel. En op een hele eenvoudige, creatieve manier eigenlijk. Ja, dat ze dan in afkomst hebben. Zoveel is er nog niet voor te doen. Ja, precies. En dan nummer 23, Enspajoor, de dierenpolitie. Paul, wat is er over te zeggen? Goedemiddag mensen van de dierenpolitie. Hallo, hallo. Dierenpolitie? Hallo. Mag ik ook wat vragen? Ja, is niet ingewikkeld meer. Nee, dierenpolitie, geef even aan, wat doen die in Velden? Met de optocht metlopen. En daardoor? En er nog over zorgen dat het veilig blijft in Velden. Dat is belangrijk. Dierenpolitie is eigenlijk belangrijk, hè? En die groet aan de PVV. Ja, niks zo actueel natuurlijk als de dierenpolitie, in ieder geval in het vorige jaar 2011. Dan nummer 24, niks aan de hand, Paul. Stiefvader en zoon voor de eerste keer in een optocht. Niks aan de hand, maar wel en de rest van het lief volgens mij. Volgens mij ook. Maar goed, op die vier reetjes gaat er ook ongetwijfeld een optocht wel uitrollen. Absoluut. Dat is geen leuke. En dan de moeraskwakers. Oede fan. Iets heel bijzonders. Zit die ook altijd heen? Nou, dat is een mooi verhaal. De wagen, daar hebben ze vorig jaar bij je jubileum hebben ze dit cadeau gekregen van de Wuilens. En voorwaarden, meedoen met de gekke maandagoptocht.
Nou, dus u zit, ze zien dat. En de Prinsen is dit weekend uitgekomen door Gaans bovenaan. Dat is prins Ludo de Eerste, samen met zijn adjudanten Ruud en Peter. Maar hadden ze in Velde een wagen over of wie werkt Blijkbaar, dat dan? Of zien de vriendschappelijke banden zo goed tussen die twee? Dat sowieso, maar die hebben wagens over, die doen ze ook wel eens aan Pruisen cadeau. Dus blijkbaar is hij gewoon een goed potentieel aan wagens. Ze hebben wel een goede naam wat dat betreft natuurlijk in Velde. Volgens mij is het halve deel wagen bouwen. Ja. Het is toch van de gekken, wie lang kunnen ze dat BMW nog rekken? BMW staat voor brede maatschappelijke voorziening, maar dat weet iedereen niet in Velde, want dat is hier een goed thema. Ja, en niet alleen van dit jaar, dat laat maar jaren en vorig hadden ze ook al een thema over. Het komt maar niet van de grond. Nu hebben ze er weer uitgesteld wie komende zomer. Dan gaat misschien de schub in de grond. En dat blijven rekken, dat kon ze hier goed beelden. Ze proberen je dan op toch ook te rekken. Er is altijd wel een thema in de optochten in de kleinere kernen. Maar toch altijd een beetje het idee van, ja, in Venlo komt alles wel van de grond. Hè. Het centrum van Venlo, dat gebeurt natuurlijk een hoop. En waar blijft dat BMW toch? Calimero-effect, hè? Gewoon we roerd stonden of gewoon we krap zitten. Maar eigenlijk moeten we zeggen, gewoon we roerd stonden of gewoon we krap zitten. Ja, dan is het accent te goed, ja. Het thema is duidelijk, de crisis. Ik had al gezegd, die zit dikker in de optocht. En niet apart natuurlijk dat erin zit, want ja, ook hier in Velde speelt hij. Hè. Ja, met 4 man op een tweezitsbankje gaan zitten is inderdaad wat krap. Ja. Ja, we weten uit Velde dat er wel wat vriendschappelijke banden liggen met degene aan de overkant van de grens. Strolen is altijd wel vertegenwoordigd in de optocht of regelmatig. Deze man komt niet uit Strolen, Paul. Nee, die komt uit Essen. Samen met zijn vrouwke, zijn prinses, de Essener Stadtprinsenpaar 2012. Dat is natuurlijk de enige echte Hans Dieter de Eerste. En die Petra? Die Petra, die dritte. En ze kunnen wel goed met de camera omgaan, dat kunnen ze wel zien. Volgens mij hebben ze in Essen ook altijd wel een tv-registratie van een optocht te zien. Ja, die hebben vanmorgen al de lokale horeca op stelte gezet. Hè? Dat is een ander woord voor. Ze hebben vanmorgen al flink zitten kleppen hier. Precies, en dat kennen die wel. Hallo! Altijd prijs met de ketelbingo bij Wienhoven. Dat kunnen wij ook beloven. Wienhoven, dat is de loodgeterpop. Ja, dat is de plaatselijke loodgeter. Afgelopen jaar had hij een actie waarbij ze de cv-ketel kon winnen. Ik ga even kijken wat er dan mee doet. Ik ga even van mij luisteren. Dag meneer Wienhoven. Goeiedag. Je hebt de actie voltooid? Ja, bijna. Weer tot prijs? Nog nee, dan moeten we even wachten achter ons, hè. Toen was iemand op kiezen, die pas. Maar nee, niet zijn ketel is een hersen gevallen. Ja, ik moet er toch ook een Velde kwijt, neem ik aan. Ja. Als Velders bedrijf vind ik dat ik even een ketel in moet slieten. Al is het maar een soepketel. Ja. En een andere keer hebben we deze dagen wel nodig, hè, met deze temperaturen. Ja, dat heeft toch ook al af en toe. Ik heb wel weer op de laaf. Precies. Veel succes. Deze naam heeft te maken met Joeksenberg of Neertocht, wat we zelf net van zitten. Dit betreft nog heel veel het stadrand optreden verzillen. En vandaag doet ze mij met de nieuwe golfbaan van Velde. En dat mag ook in een optocht, een beetje verkapte reclame. Maar joh, voor plaatselijke... Kunnen we in Venlo ook nog wel een paar voorbeelden van plaatselijke ondernemers. Heel gaaf, hè? Dus moeten we misschien nog wat dingen uitleggen, Maarten. Het ziet er wel goed. Doris nummer 31, het gaat over de nieuwe golfbaan van Velde. En ja, het thema in de optocht, dat hadden we al gezegd. Welke groep is het? Dit is groep 8 ja toch. Dat is eigenlijk een joekskapel. Maar ze hebben het thema uitgebeeld in de vorm van water. Maar wat heeft dat nou met golven te maken, Paul? Ja, een golfbaan is natuurlijk goed op het land, maar als er is watergolven, ja, dan is het natuurlijk een heel ander soort golven. Ja, er is behoorlijk wat kritiek op die baan. Die komen op de voetbalvelden van Ivo, willen ze die gaan bouwen. Maar daar zien ze niet blij mee volgens mij in Velden. Die golfbaan. Dat duidt me denken aan die voetbalvereniging uit Venlo-Zuid. Die hadden ook iets wat op het veld gebouwd wordt. Ja. Dat is toch altijd vervelend als ze tegen een voetbalveld afnemen natuurlijk ook, hè? Ja. 32 en dat is de groep Strote met wagen zoals je ziet. Ja, er zitten de wagenbouwerspins op.
afgelopen zaterdag, iedere zaterdag voor de gekke monnik hebben die het wagenbouwersbal. En dan wordt de wagenbouwersprins uitgeroepen met wat adjudanten. Dit keer is het Willem de Lierste. Samen met zijn adjudanten Stan en Koen. Ja, en het leuke is, als die de bal hebben gehad, dat gaat wie s'nachts door, dan gewoon die nog eier bakken, wie is laat in de nacht. En 's morgens om 8:30 met de ganse bende naar Venlo, naar McDonald's en dan ontbijten. Je kunt zich voorstellen dat die zondagmiddag bij huis zien. Ik denk dat ze er nog wel luimen, toch of niet? Ja, kijk maar zo naar die gezichtjes. Geen nog goed. De doorslagen met het is Gent gezicht en ik hoef ook niet uit te leggen wat ze precies uitbeelden. Hè? Knap gevonden. Ja, in leuk ieder geval. gedaan. Ja. Nou, die zijn trouwens al jaren doorgeslagen, want die doen al zo lang mee. Wie lang, Pol? Ja, precies weet ik het niet, maar al heel lang. En ieder jaar toch weer iets leuks verzinnen, hè? Ja, geen zorgen in de kop, een schoen gezicht, geen snotneus, allemaal leuke vondsten in ieder geval die binnen het thema vallen. Ja. Dat is niet meer ook wel lastig, want ik ben me nu avond voor geworden door kijken, hadden ze een soort gaas in. Ja, dan kunnen we toch een klein beetje doorzien. Ja, dat is slim bekeken, ja. Och, was ik maar bij moeder toes gebleven. Joekskapel nooit toes. Daar waag ik hem wow bekend voor. Ik ben een regelmatig kijker van de optocht van de gekke monnik van de Wireless. Ja, hè? Ja, het is gewoon blijft functioneel, hè, de wagen. Ja, er zit nog geen vernieuwing in. Het is wel een groep die af en toe de vleugels uitslijt, Paul, toch of niet? Ja, die gaan regelmatig een keer op Pruis op bezoek, naar Koblenz zullen vaste plaats. Maar wat ze dit jaar ook hebben gedaan, ze zorgen altijd voor de uitreiking van de Kierskop op zondag. Dit keer wordt dat gedaan door Geert Koopmans, die kent ze ook wel. Zeker, die kent ze dag in Velden truc, de Tweede Kamer. Prins is het, hè? Ja. En de Kierskop is dit jaar uitgereikt aan een stijl, aan Lei en Mariet Gelen. En Lei, daar waar de man de ceremonie met helemaal in het begin de rij. Ja. En het is heel bijzonder dat die als stijl een prijs hebben gekregen. Maar die ene persoon daar. En nu hebben ze het allebei. Dus er zit eigenlijk toch wel vernieuwing in deze Joekskapel, kun je zeggen. Absoluut. Het is eigenlijk wat voorbarig. Maatschappelijk betrokken in ieder geval. En nummer 35, het was natuurlijk heel even wachten in deze optocht. We willen voor het eerst iets ging doen met de Floriade. Nou, het is groep nummer 35 en dat is een groep die luistert naar de naam Kinderwins. En dat zien ze ook wel. Ze hebben de Innovatoren doorgebouwd. Het blijkt namelijk dat ze de heven door velden kunt zien. Vanuit het punt waar wij nou staan niet, maar er is geen plekken te zien of velden waar ze dit gewoon kunt zien. Nou. Het is ook wel de Noorge Toren natuurlijk. Ja. Ja, nog 2 maanden daaruit, dan ga je los. Floriade. Wat is het, 4 april? 4 april. En als ze niet goed opletten, denken ze wel, welk nummer zal dit nou zien in de optocht? Dat kunnen omdat er een paar bijeen zien gegroeid. En die hebben dus een paar nummers eigenlijk. Ja, meine dames en heren, zou ik bijna zeggen. Dit zien ze, uitstralen. Altijd erbij. Afgelopen vrijdag hadden ze een van de zittingen. Het ganse weekend hebben ze trouwens zittingen. Dit is het grote narratief wat aan mij gaat. En ze hebben dan een nieuwe prins dit jaar. Prins Mark de Eerste. Het ganse weekend dus zittingen en stralen. En toch toch nog weer goed meedoen hier op de gekke maandag. Ja, dat mag wel vreemden als ze in de ganse optocht schone verse bloemenhoedels. Ja. Ik ken er helaas geen vangen, maar die stond onder een parasol, maar de mensen hier van ons hebben ze gegrepen. Ja, dat kennen ze wel in Pruis, hè? Ja, met grij overboord kiepen zo wie snoep en bloemen en zo. Dat zie je in iedere Duitse optocht wel bijna. Ja, dit is het trommel- en fluitkorps, ook het stralen. En zoals ze dan over de Floriade kunt zeggen, het was even wachten op weg er iets doen met dat thema moderne sociale media. Ik weet niet of zich er aan duist, Paul. Ja, ik doe Facebook. Maar zij hebben er geen verstand van Facebook en daarom hebben ze er maar een Facebook van gedaan. Ja. Vind ik wel leuk gevonden ook. Wat is ik? Twitteren? Ik doe ook wel zo ver en al wat met Twitter en met Facebook en zo. Dat moest wel tegenwoordig, hè. Als ze er een beetje bij was blijven, Paul, dan... Hashtag en dan? Hashtag niet, dan moest ze een apenstaartje verpakken. Maar ja, de kindsterstekelbox achter zetten, dan heb ik zo redelijk snel bij me. Oké.
Maar ik zie me eigenlijk nooit stop. Nee, nog niet. Ik heb zat de hand vol aan Facebook. Hey, op de Meert staan al jaren 5 beeldjes. Die bezetten al jaren de Meert, de Beerpomp, de Beerfontein. En zij hebben ook het thema Occupy aangesneden. Dat is de vriendengroep van Henny Hegger, zijn zoon. Ja. Dat Occupy-thema, ze hebben wel een soort van rode draad van zeer actuele themaatjes. Ja, eigenlijk wel een beetje van het afgelopen jaar natuurlijk, maar het is ook moeilijk om 2012 al iets te nemen. Ja. Zeg het maar, Paul. Ik hoop dat ze hier ook den Eindling even in beeld hebben. Want hij heet André Kuipers heet hij. En dat is natuurlijk wel leuk, want zijn naamgenoot zit nog in de ruimte. Hè? Precies, deze is nog wat jonger, deze variant. Ja. En dit is ook weer een politiethema. Ons Wuilenspolitie bestaat 11 jaar en nieuwe generatie stijl al kloor. Ja. Hetzelfde als wat we straks eigenlijk al een keer zoeken. Hè? Ja. Er is een opvolging. De opvolging van de Wuilenspolitie. De mannen die dus morgen op Rok en Dinsdag hier op de Meert spectaculaire dingen gaan laten zien. Die mannen hebben wel gezegd dat ze eigenlijk relatief weinig doen. En deze jeugd heeft de toekomst. Oh, daar ken ik altijd koud van, Paul, als ik dit zie. De meisjes die aan het dansen zien met die ja, wat zien het eigenlijk? Wie heet die dingen eigenlijk? Die high school dingen, hè? Die high school dingen, ja. De jeugdgarde van de Ernstzuiversnet. En net daarachter een hele eer Prins Ruud, de tweede als onze kasteel hier. Ja, die hebben een mooie wagen gebouwd, dat is zo. Prins Ruud, de tweede, dat is Ruudje Vette. Samen met zijn adjudanten Paul Boots en Tom Hoefnagels. Ruud heeft voetbald. Die hebben een heel leuk optreden gedaan bij de jeugdzitting als YMCA. Ja, en hij regeert nu de jeugdige Kierscupjes. Hij heeft gisteren een receptie gehad en dat was heel gezellig, heb ik me laten vertellen. Ze hebben een florerende gedeelte van de vereniging, Paul, de jeugd van de Ja, absoluut. Ze hebben een aantal afdelingen, van hele kleintjes, de middengroep. Dus dat hebben ze goed geregeld hier in Velden. Dus de opvolging is toch ook die in orde? Hartstikke goed. Ons hart slijt op hol, moet ik zeggen. Dit is het voor ons helemaal. Ja, die zijn hartstikke verliefd op de jeugdprins, hè. Ruud, dat is een populaire jong. Dus u ze mag op die posters. En, natuurlijk eerder meetje in de dorp is natuurlijk dan verliefd op de jeugd. Ja, zo werkt het, ja. De vraag is of er nog iemand is die het kasteel wilt hebben, want ja, de Hoezemeert, dat weten we allemaal, daar gaat het allemaal niet zo heel erg goed mee. Nummer 46 Pol, weer. Ja, Hoezemeert, alweer het thema crisis, Suzette. Een van de bouwers van deze wagen is de broer van de prins, van de jeugdprins hebben we net zongen. Dat is Nick Vette. En die heeft hij samengebouwd met een jong uit Lom. Er zit wel heel wat papier-maché oren in, denk ik. Ja, dat zijn dus echte wagenbouwers. Met een kasteel van een hoes. Ja, daar is het. De brand zegt dat is makkelijk rooien waar het op slijt, dit themaatje. Want er is hier in Veld iets gebeurd met wel een grote importantie toch wel, Paul. Ja, dat hebben we allemaal meegekregen. Dat de wagen van Boeitnien is afgebrand. En dat komt dadelijk nog een paar keer terug. Maar hier kost wel eens de brandstichter zien geweest. Iedereen wilde het beletten om in land te zetten. Ook het thema Mauro is bij deze afgevinkt, Paul. Ja, dat is juist, hè. Deze mevrouw is het volgens mij. Die loopt er de 8e keer mee. En die zoekt zich ieder jaar als eenling een thema uit. En hiermee speelt ze natuurlijk uit zijn eigenlijk heel sympathie voor Mauro, hè. Misschien niet voor de actie. Wacht even, en daar bedoel ik natuurlijk mee de Joekskapel met de gelijknamige naam. Oh, ik denk wat bedoelt ze? Ja, dat bedoel ik eigenlijk, want hier komen ze met nummer 49 met een zeer breie wagen, de mensen moeten aan de kant. Maar onze cameraman Thijs gaat gewoon door en de laat zien wie lekker straks muziek te maken. Die organiseren trouwens ook elk jaar het Joekskapellen treffen tijdens de dorpsvier in Velden. En hoogstwaarschijnlijk, dat is het laatste nieuws, komt ze dat dit jaar ook weer doen. Is dat altijd maar de vraag dan? Blijkbaar. Volgens mij nummer 3 die variëren op het thema golf en voetbal doorheen. Ja, ik is een belke trappen, maar ik is ook een belke sloon die Ivo. Ja, nou ik moet heel even vertellen, hier aan de overkant van de Rijksweg, je gaat niet weet vandaan, dan leed het alle hoofdveld van Ivo en dat leed al 4 jaar braak.
En door zien ze een plan die golfbaan te gaan maken. Maar men is toch gewoon op een of andere manier niet blij mee. En ja, ik wil niet de mensen in de golfsport in een bepaalde hoek doen, maar inspanning voor ontspanning. Zoveel inspanning is dat toch ook weer niet? Ik ook niet, nee. En mensen hebben van die kerkjes al bezig, dus dat is gewoon niet nu, die doen niks hè. Ja, dan stappen ze in een uit, een hoofd tegen een belk en dan iets weer 100 meter verder. Het uitkijken zien we hier trouwens ook. Maar volgens mij gaat er wat moeite mee op het moment. Nummerke 51, de Wuilensbrand, weer een fikkie, meer of minder boeit niet. Ik hoef niet te vertellen waar dat op slijt. Het blijft leuk hè, maar normaal gesproken zien dit de jeugdleiders. Maar voor dit keer hebben ze zich, ja, in verband met de brand, dat heeft toch impact gehad op het dorp, hebben ze zich omgedoopt tot eenmalig dus Wuilensbrand weer. En met Noordruk ook op eenmalig, want volgend jaar zien we weer gewoon de jeugdleiders. Ja, en we hopen dat de wagen volgend jaar natuurlijk ook niet aanbrandt. Dat is je wat toevallig zien. Het is wel een gebeurtenis met veel impact, zoals je al gezegd. Ze komen straks zelf ook nog. Absoluut. In deze opdracht, want ja, het zal boeit niet zien als ze niet toch wat geregeld hadden. Ja. Kijk hoe het goed als ze niet nadenken. Hier water, ik heb water op. Ik heb niks uit, ik heb niks uit. Terwijl we de sirenes nog huren, zien we nummer 52 een zogeheite Eindling/Vaatse. Luisterend naar de naam Paul, help eens even, want ik weet het, ik ben het even kwijt. Lucie? Ja. Lucie, de visio heeft ze gekapt, maar mij kregen ze niet plat. Ja, er hebben een paar buimen op de wagen, zoals je ziet, kiekers. Die buim die je moeten kappen, dat waren prachtige buim, lindenbuim. Maar ja, doordat die fysiopraktijk hier midden in het dorp kwam, moesten die weg. En dat vindt men toch jammer, hè? Het waren prachtige buim. En dan zien we bij nummer 54, grote groep, Swivo 8. College van BMW houdt schouw in Velden, Paul. Ja, die hadden die schouw in Velden, die zien komen kijken wat de knelpunten in het dorp zien. Goedemiddag hier, hè? Wat zit je aan doen? Ja, die schouwen vegen, hè. Moet er door, die schouwen vegen, maar die komen zo hard, ik wil even moeten rennen hier. Gaan we erachteraan? We gaan er gauw achter. We gaan ondertussen even naar meneer de burgemeester. Goedemiddag meneer de burgemeester. Wat kom je doen hier in Velden? Ik kom schouwen. Wat valt het aan schouwen? Tuinbouw. Praktijk, gezondheidscentrum. En het niet BMW natuurlijk. Ja, maar zijn er veel knelpunten in de dorp? Er zien nog wat knelpunten, maar dat lossen we wel op. Dat lossen we zeker op. Zo huurt dat ook. Ook de kleine kern in de gaten houden. Klopt, met de echte burgemeester, dus dat kunnen we allemaal goed. Komt allemaal goed. Je hebt grondig overleg gehad. Die hebben overleg gehad. Die hebben elke dag overleg met de college. Dan komt dat helemaal goed. Succes ermee, hè? Dit zijn de Stieren, ook een bekend gezelschap in Velden, die sympathie hebben kennelijk voor die andere grote bekende groep. Ja, en dat is ook de reden waarom ze dat hier ingedeeld zien. Want normaal zien we nu al toe aan de ereprijswinnaars, die zitten achter in een optocht. Ze zien dat niet, maar omdat ze dus een speciaal thema hadden, zien ze ervoor geplaatst. Ik hoop toch wel, als ik ooit een keer brand heb, dat die brandweer met z'n nemen een fles beer aan weg voor de deur stond. Nee, die is meestal alleen in binnenbrandjes te blussen. Hè? Aardse Pracht, nog goed Venlo gebracht. Hier zien ze dan de veel besproken groep. Boeit niet. En het is als er veel creativiteit in die groep zitten, dan heeft ze misschien ook wat minder voorbereidingstijd en met een flinke tegenslag toch nog de capaciteit om er iets heel moois van te maken. Ja, en wat het minder voorbereidingstijd. Normaal beginnen die door de vasteloven alweer. Nu zijn ze alweer in augustus verder gegaan. Toen is hij wagen afgebrand, dus is op die moeten beginnen. Maar de Kiek C, 1500 euro subsidie van de Floriade gekregen. En dan dit alweer van maken. Thema dus Floriade en aliens. Prachtig gezicht. En dan moest niet raar opkijken als ze ook in Nederland in Velden, maar ook in Blierik of in Venlo of in ergens anders nog prijzen kon pakken. Hoor. Absoluut. Maar dan merken ze ook op, denk ik. En na de prachtige wagen van de groep Boeit niet is dit de fanfare Velden met ook wat vocale ondersteuning zo te huren. Ze houden op de kist.
kant hebben. En die altijd denken dat ze van de wegen toch weer op is, maar dan is toch aan die campjes dat niet voor iedereen geldt. Dit is trouwens juniorengarde van de Vuilens. Die volgen de jeugd op als ze een bepaalde leeftijd bereik hebben. En de trainsters van deze organisatie die hebben een groot gardenfestival georganiseerd. Waar 350 van deze meisjes gedanst hebben. Waar binnen. Het was een hele geslaagde derde editie. En misschien even het vermelden weer. Ze hebben niet een pekjes dit jaar. Wat vind je ervan, Ruud? Ik vind ze prachtig, maar ze hebben het vooral heel erg koud. En op het laatst van een optocht is natuurlijk plek gereserveerd voor de racepan van dit jaar van de Vuilens. We hebben het over nemens minder als Prins Sjoerd. Sjoerd ten eerste, met zijn adjudanten Jules Lomme en René Steeks. Normaal gesproken bouwen die ook gewoon mij bij boeit niet. En Sjoerd is sowieso heel actief. Het is geen ook de webmaster te zien van de Vuilens. Ja, en ik kan uit eigen ervaring zeggen dat dit een actief gezelschap is, de Vuilens. Met mensen die in ieder geval van een feestje houden. Ik heb dat recent nog mogen ervaren bij het uitroepen van de Prins. Als ze dan gewoon met die jongens een café ingeest, dan weer het laat en heel erg gezellig. Ja, en door in de wagen, als je die Vuilenspolitie trouwens lopen, die zijn toch best actief bezig, Ruud, vind ik. Ja, zeker, maar ze moeten in de optocht natuurlijk wel even laten zien dat ze flink actief zijn. En de slingers, Kon en Jon weer in de kas. Daarom vroeg ik nog een keer op Ja, de optocht van Velde, de gekke mondagoptocht, is een toonbeeld van tempo, want ze trekt binnen no time voorbij. Hopelijk hebben we alles als Omroep Venlo gezien de toch goed vroeg in beeld kunnen brengen. In ieder geval van vakkundig commentaar voorzien door Paul Knor. Ik ook bedankt, Ruud. Het was inderdaad heel snel, maar het was heel geweldig. En we hebben het redelijk terug kunnen halen. De stier die komt misschien later nog wel onder. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer. Vastelovend samen. Ze gekke fratsen, dat is niet op mijn snoer. Onder in zijn boete kriegen, eten mossen toe. Dit programma is mogelijk gemaakt door VVV Venlo, Floriade 2012 en Vrienden van Omroep Venlo.